Dus vandaag zal ik met jullie delen al mijn onzekerheden. Te beginnen met mijn onzekerheid, of mijn aanwezigheid hier, en mijn kennis en kunde in dit allemaal. Ik twijfel aan mijn spreekstijl en beheersing van de Nederlandse taal. Ik twijfel of ik vermakelijk genoeg ben. De vergoeding die ik hiervoor krijg wel waard, totdat het bedrag en jullie aandacht niet beter naar iemand die het nodig heeft kan gaan. Ik ben onzeker over de liefde in mijn leven. Of deze meid wel echt bij me wil zijn en ik wel bij haar. Onzeker over mijn gevoelens en waaruit ze bestaan. Onzeker of dit lust is, afleiding, aandacht tekort of houden van. Nieuwsgierigheid, verliefd misschien of geldingsdrang. Ik ben onzeker of het stand houdt. Of ik stand houd. Of ik morgenavond niet omval van vermoeidheid. Maar ook of ik niet meer kan, meer zou moeten, meer moet doen om te zorgen voor slagingskans, baanzekerheid en het in gang zetten van een toekomstplan. Ik weet al lang niet meer hoe ik me voel in Nederland. Als Nederlander met een streepje. Ik zou zeggen een streepje achter, maar ik ken geen enkel ander land waar ik niet word gekenmerkt als buitenlander. Ik ben onzeker over mijn lichaam, wat het zegt voor jullie, hoe het staat, hoe het allemaal hangt. Net te groot hier, iets te veel daar, ik loop over, dan weer te weinig. Het is ook nooit goed. Het zal nooit goed zijn, nooit genoeg. Moet altijd meer, meer innen, meer willen, meer winnen, meer kopen, consumeren, grote ogen. Stoppen geen optie. Maar beginnen met een nieuw patroon soms ook niet. Ik ben onzeker over mijn loopje. Is het stoer en knap of lijk ik zwak? Dan denk ik, waarom boeit me dat? Ik ben meer dan mijn verschijning tot ik langs een spiegel rijd, daar bij mij naar binnen kijk en een gezicht zie die op die van mijn vader lijkt. Iemand waar ik eigenlijk ook al een tijdje vrij weinig mee te maken heb. Ik ben onzeker over mijn moeder. En of ze wel echt naar de hemel is gegaan. Of überhaupt een hemel is. Of zij daar haar rust gevonden heeft en of ik ooit mijn rust zal vinden hier. Onzeker of ze me hoort en ziet. En belangrijkste nog, vergeeft. Als ik zeg dat ik ergens ook wel blij ben dat zij er niet meer is. Want weet je, al haar pijn heb ik meegekregen en haar ongeluk evenzo. Is het dan echt zo raar dat ik haar rust gun in haar dood? I don't know. Onzeker of ze weet hoeveel ik van haar hou. Ondanks haar gebreken. Onzeker of ze boos is gebleven dat ik mijn jeugd, leed en haar rol daarin gedeeld heb in die laatste weken. Onzeker of ze me begrepen heeft. En mijn overwegingen snapt. Onzeker of ze nog iets te zeggen had waarvoor ze simpelweg te beperkt was in haar woordenschat.